Die moet van horen mensen hun spullen aanbouwen. In Boetenpost vinden een soort inbraken plak de laatste tijd. Haast elke inwoner kan wel in dat inbrutsen is. We hadden een inbraak of meerdere inbraken op de buurt gehad. Bij ons op de stritten weet ik van 2 inbraken. Het idee dat er al een langere tijd inbrekers in het dorp omrennen, kan een angstig gevoel aan. Wat docht dat mij de meesten op stritten? Nou, net zo volle, want mijn huis is goed beveiligd. En dat mensen zo in je huis omstruinen, dat lijkt me heel vervelend. Ik kan er niks aan veranderen. Nou, net vallen. Nee, want ben je ik bang? Nee. Nou, het jouwt wel een beetje een onveilig gevoel. Je wordt er wel oors van. Dan ben ze welkom, dan ben ze samen met boeten, ja. Nee, dat is gek niet, maar nee, ik ben er net bang voor. Hoewel de inwoners net benauwd binnen, nemen de meesten wel wat extra voorzorgsmaatregels. Wij hebben wel lampenboeten die het opgaan als er mensen omkomen, maar ja, ik weet niet dat het voldoende is. Ja, ik heb een verresje. Daar ga ik onstaan natuurlijk. Camera's niet. En ik woon tussen allemaal buren. Dus ja, die letten wel op als ik weg ben. Ja. Als we voortgaan letten we dus lampen op. We hadden klokken erop staan. Dus het is eigenlijk altijd dat het lieket alweer hier aanwezig. En natuurlijk extra slappen en dergelijke op het dwaren dat we voortgaan. Op 13 januari hadden inbrekers ook weer tastlijn bij een huis in Boetenpost. Ze binnen via het Ruud binnenkwam. De dierders hebben sieraad naam, wiels de bewoners net thuis wien. Ze binnen botskrokken van de ravage litten ze witten. Na het incident hadden ze extra camera's ophong rondom het huis. En om te voorkomen dat de bij jou inbrutsen wordt, binnen dit een paar tips om een inbraak in te gaan. Nou, goede sloten. Gewoon om je heen, dat je nog geen verdachte persoon zorgen, want er zijn misschien ook want die het oedai aan ons verkennen binnen. En het is ook wel heel noffelijk dat we zo'n preventiebuurt hebben. En ja, op die manier houden we er ook op een hichte.